jullie de tijd kan laten zien. Het is nu 9 minuten over 6. Ik ben net wakker, ik ben aangekleed. Ik heb dit rode lange shirt aan als ik het goed heb van de Anita mode. Als ik het echt goed heb, ik heb maar heel erg lang. De achterkant is lang. Dus dat is wel leuk. Lichtblauwe broek en ik doe zo gewoon lekker mijn roze nightjes aan. Of mijn roze Reebok bedoel ik. Ik ga hem opmaken. En ik ga ondertussen YouTube video's kijken. En als ik helemaal klaar en wakker ben, dan ga ik naar beneden om koffie te drinken. Mijn bed is ook al opgemaakt. Dat is ook al ingepakt, dus het gaat goed. Ik ga even mijn laatste paar dingen doen en dan ga ik koffie drinken en ontbijten. En dan ga ik mijn stage. Goed, daar staan we dan jongens. Het is hartstikke warm. Ik ben aan het wachten op de metro, die komt zo. Oh jongens, ik heb een behoorlijke goede dag stage gehad. Ik heb heel veel dingen overlegd. Ik heb mijn examen ingepland volgende week maandag. Daar ben ik ook heel blij mee. En ja, ik ben eigenlijk heel erg tevreden. Ik heb er zin in. Het gaat echt wel goed komen. Ik ben nu onderweg naar school voor mijn verpleegkundig rekenentoets. En als die klaar is, dan, ach jongens, wat zou ik blij zijn als ik die nu gehaald heb. Doe ik dit keer mijn 11e keer voordat ik de toets ga maken. Dus hopelijk maak ik hem zo goed en ben ik er vanaf. Maar ik ga nu onderweg naar school. Ik heb het heel erg warm. Mijn jas heb ik uit. En ik heb lange mouwen en een vest aan. Dus ik doe deze ook uit. Dat is niet normaal. Dus dan, ja. We gaan de toetsen maken, jongens. Ik ben heel benieuwd. Laten we hopen dat het goed gaat. Goed. Het is inmiddels avond. Mijn make-up zit echt in Tokio. Ik zweer het je. Ik heb net gedoucht. Ik heb op zich eventjes heerlijk lekker mijn gemak gehouden. Ik heb mijn toets gemaakt. En nou ja, zoals je misschien naar mijn reactie ziet, ik heb hem weer niet gehaald. Ik heb nu voor de, is het nu de 11e keer? De komende keer dat ik ga doen, wordt het mijn 12e keer dat ik die toets ga maken. Ik heb vandaag wel weer een 7 gehaald en wel een foutje gezien. En ik dacht van, kom op. Ik moet gewoon echt beter leren gaan lezen, anders moet ik toch naar de basisschool. Dit had ik gewoon waarschijnlijk kunnen weten. Dus ja, ik baal een beetje. Ik was er vanmiddag echt even goed boos over. Ik trok het echt niet. Gewoon het feit dat je na 11 keer weer een onvoldoende haalt. Ik was echt heel erg boos. Maar goed, ik heb dit trouwens gisteren gemaakt, dit lijstje. Mijn oma had dit witte lijstje en ik had er bloemetjes opgeplakt. En dit achtergrondje. En als je kan zien, misschien zie je het, misschien zie ik het niet. Dit is een Spaanse vlag. En dit, omdat ik had geen wit bloemetje, maar dit is een Ierse vlag. Dus die vond ik heel erg cute, dus ik heb dat zo gedaan. En natuurlijk moest ik mijn favoriete drie jongens van Roadtrip erin doen. Oftewel, Mikey, Brooke en Jack. Ik moest ze er echt in doen, maar ik vind het echt wel leuk geworden zo met mijn muur. Met allemaal foto's. Er moeten overigens nog wat foto's bij, maar geen haast, dat komt allemaal wel. Ik ga mijn bedje in. Het is, geen idee hoe laat het is nu. Half 9 geweest. Ik ga nog heel even lekker op mijn tv een video's kijken. En dan ga ik slapen. En morgen weer stage. Dus ja, ik ga jullie morgen natuurlijk gewoon meenemen. Alleen nu ga ik even snel slapen, want ik ben heel erg moe. Het is dinsdag. Ik ben wakker. Ik ben aangekleed. Ik heb mijn nieuwe schoenen aan. Wat heb ik trouwens vandaag aan? Dit mollige vest. Een blauw t-shirtje. Een zwarte broek. En deze schoenen. Ik heb die schoenen gisteren gekocht. En ik vind ze zo leuk. Ze zijn echt super tof. Ze lopen echt lekker. Ik ben dus wakker. Ik ben 5 voor 6. Heb ik mijn wekker gezet. Ik kon 5 minuten wakker worden. Het is nu net 5:45 geweest. En ik ben helemaal klaar. Ik ga alleen mijn bed even opmaken. Die ligt nog dichtgeklapt. Die moet even helemaal opgemaakt worden. Maar voor de rest ben ik gewoon helemaal klaar. Echt helemaal. Dus dat is mooi. Ik ga naar beneden. Ontbijten, koffie drinken, spullen pakken. En de deur uit. Let's go. Goed. Het is inmiddels best wel later. Ik heb trouwens mijn hoesje verwisseld. Als ik dat bijna elke dag doe. Het is 5:00 precies.
En het is tijd om iets te vertellen. Want ik heb natuurlijk gisteren deze schoenen gekocht. En ze lopen zo lekker. Ze hebben een kleine verhoging. En ze lopen echt heerlijk. Maar ze hadden ze ook in het wit en zwart. En ik kon het niet laten om die te laten liggen. Dus ik heb net en de witte gekocht. En de zwarte. Ik kon het echt niet laten om ze te laten liggen. Ik vind ze echt veel te leuk. Ze lopen echt heerlijk. Dus ik moest ze gewoon meenemen. Dus dat heb ik gedaan. Ik ga ze even gaan passen, kijken of ze lekker zitten. En dan weet ik wel wat ik morgen aan ga trekken. Ik denk voor zwarte. Dag nummer 3. Het is woensdag vandaag. Ik ben aangekleed. Ik heb deze trui aan, zwarte broek en mijn nieuwe zwarte schoenen. Alleen, wat ik moet zeggen is dat ze lopen echt heel erg lekker. Alleen de buitenkant, hier, en het randje bij me, net onder mijn enkel. Ik weet niet wat daarmee aan de hand is, maar het doet zoveel zeer. Dus ik probeer zoveel mogelijk uit te lopen. Ik heb nu wat een schijfje tussen mijn voet en het randje gedaan. In de hoop dat het wat boller gaat staan, zodat ik wat minder pijn heb daaraan. Maar dat is echt een beetje te steken in mijn enkel. Het doet echt wel een beetje zeer. Ik ben helemaal ready. Tas is ingepakt, die staat daar. Mijn laptop heb ik net uitgezet. Die gaat in mijn tas. En ik ga naar mijn stage. Dag 3. Morgen school en vrijdag weer stage en dan weekend. Het gaat best lekker. Ik voel me nu echt wel oké. Ik had me de eerste paar weken echt zoiets van 4 dagen is veel te veel. Ik trek dit echt niet. Maar nu, het gaat echt goed. Het is even moeilijk wakker worden. Als ik eenmaal opgestart ben, dan gaat het allemaal helemaal prima. Het is woensdagavond. Ik ben thuis. Ik ben gedoucht. Ik ben omgekleed. Het is best wel laat al. Het is bijna 10 uur. Ja, bijna. Het is net 9:45 geweest. Maar goed, het wordt ook 10 uur. Ik heb een hele drukke, rumoerige dag gehad vandaag. Ik heb verder wel mijn gemak kunnen houden vandaag. Er is vandaag een pakketje binnengekomen. Heel raar met allemaal hoesjes. Waaronder deze. Tenminste, deze blauwe had ik al. Maar er moest een soort gelijke binnenkomen. Alleen 3 tinten lichter. Die is dus niet binnengekomen. En er is wel een babyroze binnengekomen en een donkerblauwe. Maar ik dacht, joh, ik trek deze lichtblauwe weer eens uit de kast. Dus die heb ik er nu om zitten. En vanmorgen had ik gewoon een andere en gisteren ook al. Ik zeg toch, ik wissel heel erg veel tussen hoesjes. Het is niet gezond ook gewoon. Maar ik ga even gauw mijn social media checken en dan ga ik lekker slapen. En dan zie ik jullie morgen. Ik ga nog even gauw iets aan mijn haar doen, want anders komt het morgenochtend niet goed. En moet ik alsnog nog een keer gaan douchen. Dus ik ga even gauw hier wat aan doen en dan duik ik mijn bedje in, want ik ben best wel moe. Goedemorgen, ik ben klaar en ik ben wakker. En het is donderdag, dag 4. Ik ben helemaal ready. Wat heb ik nou aan? Dit blouseje van, als het goed is, komt deze bij de... New Yorker, gok ik, weet niet zeker. Zwarte broek en deze schoenen. Want ik wilde eigenlijk mijn andere schoenen aandoen in het wit. Maar ze doen zoveel zeer mijn enkels. Echt, die rand van je schoen zit precies te deel op mijn enkel. Nu al 2 dagen. Dus ik dacht, ik moet dit even niet meer doen. Want mijn enkel doet me echt heel erg veel zeer. Allebei trouwens. Dus ik heb het maar even niet gedaan. Make-up. Ik wilde eerst gewoon een heel klein beetje. En toen dacht ik, weet je, ik ga gewoon lekker een full face of make-up doen. Dus ik heb foundation op. Ik heb wenkbrauw gedaan. Ik heb oogschaduw op. Mascara, eyeliner, concealer, highlighter en blush. En je ziet de foundation nog op mijn lippen zitten. Want er moet zo natuurlijk nog een kleurtje op. Dat ga ik zo doen. Maar ja, ik ben eigenlijk voor de rest helemaal ready. Ik ga even wat te drinken pakken. En wat te eten meenemen naar school. En dan ga ik lekker... Ga ik naar school toe. Gaan we kijken wat deze dag gaat brengen vandaag. De camera is overigens weer op 1 batterij. Dus ik neem jullie niet mee. Maar joh, mochten er speciale dingen zijn. Ik heb altijd nog een telefoon op zak. Het is avond. Ik heb binnen thuis. Ik heb avond gegeten. Mijn opa en oma hebben hier ook gegeten. En vanmiddag ben ik eigenlijk de hele dag op school geweest. En daarna het einde van de middag even naar het centrum geweest. Of nou ja, het Zuidplein. En ik heb vandaag een evaluatie gehad op stage. Ik ben vanuit school naar stage gegaan. En dat was eigenlijk heel erg goed. Het ging heel goed. Ik vermaak me ook nog steeds heel erg op stage. Ik leerde veel.
Ik vind het heel fijn om daar gewoon lekker stage lopen en te werken. Maar de evaluatie was eigenlijk goed. Ik moet alleen nog een aantal formulieren invullen met mijn werkbegeleider, omdat ik mijn feedbackschrift niet bij me had. Maar ik wist dus niet dat ik die mee moest nemen, omdat ik vanuit school kwam. Maar ja, het is eigenlijk hartstikke goed gegaan vandaag. Ik ben heel erg blij en het was gewoon heel... Ik was best wel nerveus voor het gesprek, maar dat hoefde eigenlijk niet. Want het stelde niet zo heel erg veel voor, gewoon hoe ging het en hè, kan je, weet je, als dit en dit gebeurt, wat je dan moet doen en bla bla. Maar ja, het ging echt hartstikke goed. Ik ben echt heel tevreden, maar ik was best zenuwachtig. Ik had echt wel klamme handjes tijdens het gesprek, maar het ging heel erg goed. Het is nu dus avond. Mijn opa en oma zijn hier net nog steeds. En we gaan vanavond eventjes... Chantal komt werken kijken. Kijk eigenlijk altijd met mijn ouders. En vandaar dat ik nu al best wel vroeg ben omgekleed. Want het is nu... Hoe laat leven we? Het is net 7:30 geweest. En ik dacht, weet je, ik ga me gewoon helemaal omkleden. Dus dat heb ik ook gedaan. En dan kan ik zo meteen gewoon lekker naar beneden en Chantal komt werken kijken. En daarna gewoon lekker gelijk mijn bedje in. Ik heb alles ook al klaargemaakt. Ik heb mijn tas ingepakt. Ik heb mijn schoenen klaargezet, mijn kleding klaargezet. En that's it. Ik ga zo nog even wat eten maken voor morgen. En dan gaan we lekker tv kijken. Want het komt 8:30 pas, dus ik heb nog een uurtje. Dus ik ga nu nog gewoon even lekker op mijn bed relaxen. En daarna dan ga ik naar beneden om Chantal komt werken te kijken. En dan heb ik morgen alweer mijn laatste dag stage van de week. En dan heb ik volgende week nog 1 week. En dan is het mijn vakantie. En dan ga ik natuurlijk 1 week wel werken nog. Want ik moet een paar dagen inhalen omdat ik ziek ben geweest. Dus ik moet in mijn meivakantie 1 weekje door. Of nou ja, 4 dagen door. Maar dat vind ik niet erg. Maar ik ben met Pasen bijvoorbeeld wel gewoon vrij. Dus dat is allemaal heel erg fijn. Maar ja, het wordt voor mij geen 2 weken meivakantie, maar 1 week. Maar geef niet, ik ben in ieder geval wel 1 weekje vrij. Want mijn voorjaarsvakantie heb ik natuurlijk ook doorgewerkt. Maar ja, het gaat eigenlijk allemaal hartstikke goed. Ik ben heel tevreden, ik ben heel blij. En morgen weer een stage. Dus ik ga genieten van mijn avondje. En hopelijk niet al te laat slapen. Ik zal wat later gaan slapen dan normaal, omdat ik Chantal op moet werken ga kijken. Maar... ik probeer het niet al te laten maken. Dus ik zou zeggen, alles is klaar. Tas, kleding, schoenen. Alles is ready. Sorry, mijn eten komt omhoog. Ik ga lekker mijn gemak houden. Dan ga ik lekker slapen. En dan zie ik jullie morgenochtend. Ik kan merken dat het avond wordt. Want ik begin avond altijd heel erg te hoesten en verkouden te worden. Maar... het zit niet helemaal mee vanavond. Chantal blijft slapen. Chantal komt werken, is nog niet afgelopen, maar ik heb geen zin meer om verder te kijken. Ik ben heel erg moe. Dus ik ga lekker mijn bedje in. Alles ligt helemaal klaar, dus ik ga lekker slapen. En ik zie jullie waarschijnlijk morgen gewoon weer. Slaap lekker. Goedemorgen, het is vandaag dag 5, het is vrijdag. Ik ben helemaal klaar. Mijn bed is opgemaakt, ik ben opgemaakt. Aangekleed. Ik heb lekker simpel een vestje met een geel, ook geel shirtje, een blauwe broek en deze nieuwe schoenen die ik gisteren heb gekocht bij de Primark. Waren 8 euro en dit zijn gewoon een soort lookalike fans. Maar ze lopen zo lekker en ze zijn zo leuk, dus ik heb ze gehaald. Ik zit wel te denken, ze hadden nog een bewerkte, dus ik denk dat ik die ook ga halen. In het wit hadden ze hem ook, in het groen. Ik twijfel, want die andere schoenen die ik afgelopen week heb gekocht, die... ja, die zijn niet gewoon heel erg lekker. Die doen heel veel pijn. En ze lopen op zich heerlijk. Maar ze doen zoveel zeer met lopen. Dus waarschijnlijk is dat gewoon een kwestie van uitlopen. Maar deze zitten echt perfect. Ze zitten echt als gegoten. Ik heb dat ingepakt. Ik ga vandaag voor deze superleuke zebra tas. En het is gewoon echt zo'n shopper van de Primark. Dus je kan alles erin gooien. Super chill. Dus ja, ik ga de koffie beneden. Ik ga even mijn eten, mijn drinken in mijn tas doen. En dan... ga ik naar mijn stage. Let's go. Goed. Het is zover. Het is avond. Ik ben klaar met stage. Ik heb weekend. Ik heb op zich lekker gewerkt vandaag. Ik heb behoorlijk zelfstandig. Ik werk de afgelopen tijd heel erg zelfstandig, merk ik aan mezelf ook wel. Maar dat vind ik ook alleen maar fijn. En ik vind het ook goed om lekker een beetje zelfstandig te werken. Dus ja, dat is eigenlijk allemaal hartstikke goed gegaan vandaag. Het is nu avond voor mij. En...
ja, het is eigenlijk wel tijd om nu gewoon lekker te gaan genieten van mijn weekend. Lekker mijn rust te pakken. En ja, vanavond lekker mijn gemakje te houden. Ik heb mijn bed soort van al afgehaald. Dus dat komt ook allemaal nog helemaal goed. Maar ja, ik ga de vlog hier eindigen. Ik bedank jullie voor het kijken. Doe deze video een blauw duimpje omhoog. En ik zie jullie heel erg snel weer bij een nieuwe weekvlog. Doeg!